zijn hier op station Den Bosch. We doen hier samen met NS Reizigers en ProRail een gezamenlijke proef om real-time instapinformatie aan reizigers te geven. Achter mij zie je een hele lange ledstrook. Die hebben we aangebracht en op het moment dat de trein binnenkomt rijden, vlak daarvoor, zal de ledstrook aangaan en kunnen reizigers zien waar de deuren stoppen en hoe druk het in de trein is. Nou, je ziet dat de ledstrook is aangegaan en wat je denk ik heel goed kan zien is dat de eerste en tweede klasse is aangeduid, daar waar de stiltecoupés zijn. En als je ziet, de groene strook geeft aan daar waar heel veel plek eigenlijk in de coupé is en de rode strook iets verderop. Dat bewijst eigenlijk dat er in die coupé het juist heel erg druk is of relatief druk is geworden. En als reizigers heeft een aantal infraroodsensoren in de treinen aangebracht. En daardoor weet men eigenlijk hoeveel mensen er in en uit de trein stappen. En die informatie wordt hier getoond op de ledstrook. Het lijkt me heel nuttig voor de reizigers ook. Misschien voor de snelle doorstroming en dat ze ook weten waar ze aan toe zijn. Omdat je zo in één oogopslag ziet waar de trein stopt. Soms heb je het idee dat hij helemaal aan het eind van het perron stopt. Soms stopt hij daar en dan kan je in één keer zien, oké, daar is een deur. Daar is het niet druk en daar kan ik best gaan staan.